Ger Hoebe en ik hadden de laatste weken van zijn leven een afspraak. Als hij te zwak was om zijn show te presenteren, dan mocht ik Limburgsland van hem overnemen. Maar als hij zich op het laatste moment toch goed voelde, dan mocht hij hem ook zonder pardon van de zender gooien en zijn oude vertrouwde plek weer innemen. Vorig jaar flikte hij me dat. Een half uur voordat ik zou beginnen aan zijn programma belde hij me met de mededeling dat hij zich toch echt te zwak voelde om 10 minuten vervolgens later bij de regie weer aan te geven dat hij er binnen 5 minuten zou zijn. Enigszins suf van de pijnstillers excuseerde hij zich nog, maar ik maakte met alle liefde plaats voor zijn grote liefde, de liefde voor zijn radioprogramma. De afgelopen weken zat ik er helaas te vaak. Hij was te zwak en dat wil een hoop zeggen, want Ger deed er alles aan om jouw zaterdag lekker te laten beginnen. Met zijn tuintips, zijn passie, zijn liefde voor alles wat groeit en bloeit. De radio kleurde niet alleen groen, het straalde ook warmte uit. En met dat 1,5 uur dat hij tot zijn beschikking had, kleurde hij de wereld iedere week weer een beetje mooier in. Ger leerde je kijken, voelen, proeven. Ger ging terug naar de basis en leerde je begrijpen waar het in het leven echt om gaat. Houden van de zaken die je zuurstof geven. De bronnen waaruit we ons leven putten. En we leerden door hem daar goed voor te zorgen. Deze uitzending van Limburgsland staat helemaal in het teken van Ger en de natuur. We willen namens heel L1 je ontzettend bedanken voor alle mooie berichtjes, telefoontjes, mailtjes. Het is hartverwarmend, tegelijkertijd ook zo ontzettend naar en raar. Want Ger, we hadden nog zoveel vragen. Maar vrees niet, we blijven die vragen ons ook gewoon stellen. En vooral verwonderen. Verwonderen over alles wat er om ons heen groeit en bloeit. En als er zaterdag een vogeltje op je tuinhek zit, goed hem dan. Je weet het immers nooit. Chilip? De mooiste bloemen worden als eerste geplukt. Tom Petty en Wildflower.
Ja, dit is Limburgsland. Een uitzending die ik eigenlijk helemaal niet had willen maken. En misschien ergens ook weer wel. Dat is het dubbele eraan. We hebben een ontzettende gekke week gehad hier bij L1. Een collega die sinds begin jaren 80 werkte voor deze zender is er niet meer. En dat is gewoon een heel erg groot verlies. En laten we ook vooral het leven vieren zoals Ger dat ook deed. En ook de grappige kanten van Ger vandaag niet vergeten te benoemen. Want als er iemand geestig was en humoristisch binnen het bedrijf, dan was Ger het wel. Dan hebben we verder vandaag zeker nog wat voorbeelden voor. Maar goed, rouwen hoort er ook bij. En mocht je er zelf bij willen zijn, dat kan. Er is een bijeenkomst vandaag op een natuurterrein van het Limburgs landschap achter het gemeenschapshuis Cassade. Dat ligt in Bergen ter Blijt. Vanaf 12:30 is dat terrein open. Het begint allemaal om 1:15. Check voor meer informatie l1.nl. Ja, zo'n uitzending maken, Ger herdenken, dat doe je met mensen die heel erg dicht bij hem stonden. We gaan straks praten met de tuinmannen die je de afgelopen jaren veel hebt gehoord. Fred Verzijden natuurlijk, die jarenlang hier heeft gesproken. We gaan praten met de columnisten, maar uiteraard ook met de mensen die achter de schermen met Ger heel erg veel hebben gewerkt. Het is onmogelijk om iedereen uit te nodigen. Het was ook een hele snelle beslissing van wie gaan we uitnodigen, wie niet. Maar ja, goed, we hebben er in ieder geval 2 aan tafel die heel dicht bij hem stonden. Judith Kuipers, goedemorgen. Welkom. Goedemorgen, Tim. En Tineke Oosterlo. Het is heel gek om met collega's over iemand te praten die er niet meer is. Dat is echt absurd eigenlijk. En voor je gevoel nog wel. Want ik denk steeds, ik moet Ger nog even bellen. Oh ja? Ik ga een serie over kastelen maken en denk, ik zou Ger nog even willen bellen. Nou ja, er valt een bron van informatie weg. Absoluut. Die man wist van heel veel dingen veel. En vooral van mooie dingen veel. Ja. Dus hij wist veel van kastelen, van de natuur, maar ook van wijn en lekker eten. Als je wilde weten waar je lekker kon eten, dan moest je bij Ger zijn. Ja, dat is waar. Ja. Hebben wij eigenlijk allemaal onze sokken aan vandaag? En ik heb nog zitten twijfelen. Jij niet? Laat maar even. Jij hebt gewoon heel goed. Appa. Want dat was wat Ger volgens mij typeerde. Dat waren de sokloze schoenen, zeg maar. In april gingen de sokken uit. En die bleven uit tot, laat ik zeggen, oktober, november, denk ik. Geen sokken in de schoenen. Dat was echt. Waarom eigenlijk? Wat was er een reden? Ja, hij vond dat lekker. Dan had hij meer het gevoel dat hij contact maakte met de aarde of zo. Ik weet het niet. Stond hij meer met zijn voeten in de klei, laat ik het zo zeggen. Ja. Had dan nog wel schoenen aan, want dat was wel zo praktisch. Maar sokken liever niet. Nee, precies. We zitten overigens in de buitenlucht. We horen de vogeltjes op de achtergrond. Het is een beetje koud en we hopen dat we het droog houden. Maar als Ger het allemaal in de gaten houdt, dan komt het helemaal goed. Hoewel, een klein spatje regen zou hij best willen laten vallen, denk ik, om ons te pesten. Want hij wilde altijd eens een keer een uitzending buiten maken. Ja, sorry Ger. We doen het dit vandaag voor je. Even terug naar het begin. Wanneer heb jij voor het eerst met hem mogen werken? Nou, dat zal ongeveer 13 jaar geleden zijn toen ik bij L1 kwam werken. Ik had wat klusjes die ik in het begin deed. En op een gegeven moment werd ik gevraagd om regie bij Limburgsland te gaan doen. Mm-hmm. Toen dacht ik op zaterdagochtend zo vroeg. En die tijd had ik nog geen kinderen, dus dan was het op vrijdag nog wel eens een stapavondje of zo. Maar de eerste keer dat ik daar kwam, toen zei Ger van... wanneer was jij geboren? 1979? Toen werkte ik hier al. Toen dacht ik, oh jee. Hier zit een hele grote brok aan ervaring en informatie. Ja. En in het begin had ik daar wel heel veel, keek er heel erg tegen op, was heel erg veel respect. Maar dat ging gaandeweg de jaren dat ik met hem gewerkt heb. Ik heb 6 of 7 jaar regie met hem gedaan. Werd dat steeds meer verschoven van een man waar je tegen opkeek tot gewoon echt een vriend. Mm-hmm. Hij had humor, hij liet je in je waarde, hij liet je dingen doen, dingen ontdekken. Ik mocht na een aantal jaren dat ik regie had gedaan, mocht ik ook met hem programma's voor in de zomer maken. Zei hij, ga jij maar naar die tuin, ga jij maar eens kijken. Nou, ik wist in het begin echt helemaal niks van planten. Ik kan me nog herinneren dat ik een keer een vraag opschreef. Dan toetsen wij dat in de computer, zodat hij dat kon zien op zijn scherm wat de luisteraarsvragen waren. En dat ik dan intikte van, er is een vraag over een rhododendron. Terwijl die plant natuurlijk een rhododendron heet. Ik had er nog nooit van gehoord. Maar in al die jaren heb ik zoveel bijgeleerd. Ja. En ik mocht dus ook de tuinen ingaan. Een beetje als leek, maar ik keek dan natuurlijk ook heel anders naar zo'n tuin dan Ger die daar heel veel van wist. En dat vult elkaar mooi aan. Volgens mij heeft Tineke dat later ook nog gedaan. Dat is wel heel erg mooi dat je het zegt, want dat typeert hem ook. Hij had de wijsheid in pacht, maar hij liep dan nooit mee te koop. Nee. Ik bedoel, hij liet mij ook het programma vervangen. Ik kan een mus van een merel amper onderscheiden, maar hij liet het me wel doen. Ja, hij heeft gevoel voor sfeer. Hij heeft gevoel voor sfeer. Nou, dat is het ook. Dat is het. En dat heb jij ook. Ja. Maar Ger die kon een sfeer maken. Die kon het neerzetten. Als Ger er was, dan was het... Dan gebeurde er wat. Dan was hij er. Ja, precies. Ja. Jij hebt heel lang met hem uiteraard ook de regie gedaan, maar je bent ook met hem de tuin ingelopen. Daar gaan we later deze uitzending trouwens heel veel nog van horen. Want we horen Ger straks uiteraard zelf ook nog. Dat mogen duidelijk zijn.
Die tuin van hem, kun je dat even beschrijven? Wat was dat voor iets? Ik verwachtte een hele mooie, overweldigende tuin. Ja. Dat was het niet. Het was een coulissentuin waar je doorheen liep, wat een soort van doolhof was. Maar waar je je wel thuis voelde. Met kippen, kabouters. Ja, tuinkabouters. Totaal niet wat ik bij hem zou verwachten. En die had hij af en toe ook opgehangen, hè? Opgehangen en in de grond. Hij deed er van alles mee. Maar en iedere keer redde de tuinkabouter steeds, toch? Ja, het was een grapje. Was een grapje. Hij had het van Ine gekregen. Nou ja, als je Ger zegt, dan zeg je Ine. Want hij had het ook zo over haar. Heel liefdevol. Dat was een twee-eenheid, zeg maar. En die kabouter in die tuin, dat was iets van hun. Verder die tuin vol kippen met een boomgaard. Het was een heerlijke verdwaaltuin. Veel groen en wel hele bijzondere bloemen en planten. Maar dat zag je niet meteen. Tenminste, ik zag dat niet meteen. Net zoals Judith wist, ik weet wel iets van planten. Ja. Maar ik zag niet dat het... dat het een heel bijzonder plantje was. Weerspiegeling van zijn ziel eigenlijk. Ja, en daar zocht hij ook wel echt naar. Het was wel een hele grote tuin, hè? Heeft altijd een enorme tuin. Ja, fantastische tuin. Ja. En hij liet bijvoorbeeld ook water stromen, zodat hij de snelweg niet zou horen. Want dat was niet de bedoeling. Moest hij wel van plassen, zei hij, maar dan hoorde hij in ieder geval de snelweg niet. Ja. En een hoop boeken. De man had onvoorstelbaar veel boeken. Prachtig. En in een prachtige boekenkast. Heel mooi groen, want hij had natuurlijk ook oog voor detail en voor kleur. Want het was van oorsprong natuurlijk een kunstenaar, een schilder. En dat merkte je in alles. Had hij de boeken niet op kleur gesorteerd? Dat weet ik niet meer, maar hij had er gewoon waanzinnig veel. Echt, overal waanzinnig veel. En heel veel tuinboeken en hele mooie boeken. En hele, gewoon prachtige kasten. Dat je denkt van, als ik maar zo'n klein stukje van die plank mocht hebben. Ja. Hij had er gewoon heel veel. En hij wist ook waar ze stonden. Hij kon er ook zo uitpakken. En hele bijzondere boeken ook. En hij was later ook begonnen met de cursus boekbinden, hè? Ja, boekbinden. Ja, dan maakte hij zelf ook van die bijzondere boeken. Dus hij had er ook wel echt gevoel voor. Ja. Eventjes terug naar het programma zelf. Judith, jij als regisseur, wat typeerde het programma Limburgsland en hem als presentator? Nou, dat hij de rust had en dat hij de kennis had. Ik vond altijd, radio ontwikkelt zich heel erg. Het moest steeds sneller gaan. Maar jij wilde dat goede gesprek blijven behouden. En daar vond hij dat er ook tijd voor was. En dus, als regisseur moest je de tijd in de gaten houden. Ja. Maar als een gesprek uitliep, dan zei hij, dan halen we dat achteraf in het programma. Wat later halen we dat wel weer in. Dat gesprek moet goed staan. Hij was er heel rustig in en heel gedegen, zeg maar. En dan riep jij afronden, maar dan deed hij dat gewoon niet. Nee, en dat vond ik altijd leuk aan Ger. Hij was heel eigen gereid. Hij had precies voor ogen wat hij wilde, maar dat lukte ook. En hij kreeg ook uit mensen iets... Ze vertelden hem ook iets, omdat ze hem vertrouwden. Het was echt zo van... Ger was iemand, die had je het gevoel van bij dat je hem ook meteen al een beetje kende, zeg maar. Hij gaf je het gevoel om thuis te zijn. En dan vertelden mensen ook van alles. Het is heel gek om nu 2 regisseurs te moeten afronden. Maar ik ga het wel. ik ga het wel doen. En we gaan luisteren naar... Ja, ik vind dat een heel mooi fragment. Ook een tamelijk fragiel fragment. Want het was het moment in de laatste uitzending eigenlijk van Ger. Mm-hmm. Dus je hoort aan zijn stem dat het al een beetje broos is allemaal. Maar hoe hij praat met de luisteraar. Hè? De luisteraar die steeds belt voor de tuinhulp. Hoe dat 1 op 1 gaat. Hoe er gewoon geen verschil is tussen de programmamaker en de luisteraar. We kunnen met z'n allen, wat voor werk je ook doet, ontzettend veel van leren. Luister maar. We hebben een belangrijke vraag uit Bezel. Want vanuit Bezel belde ons Christine Meusen. Dag Christine, goedemorgen. Goedemorgen, Ger. De naam Hoebe zeggen ze wel. Dat zegt wel wat daar in Bezel, hè? Hoop ik toch? Ja. Ja, moet wel, want mijn voorouder Fredericus Hoebe... die is in 1709 of daaromtrent drakenleier geweest. Oh. Ja. Dat was lang geleden. Maar chic, dat is leuk. Ik herinner het me nog eens gisteren, maar goed. Ja. Ja, er is nog een kloppartij ontstaan. Dat staat in de familie, geloof ik, maar dat is helemaal terzijde. Wat kunnen we voor jou doen? Ja, ik heb een vraag. Als het regent, komen hier heel veel regenwormen op het terras. En vorige week na die onweersbuis, morgens was het bezaaid. Het terras bezaaid met regenwormen. En als ik die terug op het gras gooi, is in de bedoeling dat ze terug in het gaatje in de grond kroepen. Mm. En er zijn een vriend van ons, nee, als je eenmaal uit de grond zijn, kruipen die nimmer erin. Ja. En ja, denk dan hoe moet dat dan?
Ik denk, dat vraag je aan Gert. Die vraag je aan Gert. Moet je, dat doe je goed. Moet je al die wormen dan meenemen als je gaat vissen. Op de eerste plaats komen die wormen naar je toe, Christine, omdat je een goed bodemleven hebt. Je zorgt goed voor ze. Oh, dank je. Dat betekent dat je niet te veel kunstmest gooit, want dat bederft over het algemeen het bodemleven. Well, it's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance neath the cover of October skies. You know the leaves on the trees are falling to the sound of the breezes that blow. And I'm trying to please to the calling of your heartstrings that play soft and low. You know the night's magic seem to whisper and hush. You know the soft moonlight seems to shine in your blush. Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just make some more romance with you, my love? Well, I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. And I know now the time is just right, and straight into my arms you will run. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. There and then all my dreams will come true, dear. There and then I will make you my own. And every time I touch you, you just tremble inside. Then I know how much you want me that you can't hide. Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just make some more romance with you, my love? Menigeen kan jaloers zijn op de smaak van Ger. Muzieksmaak had hij ook, want de liedjes die je hoort vandaag, nou goed, die hebben allemaal een connectie met Ger. Dit vond hij heel erg mooi. Van Morrison en Moondance.
Glimlachen ook hier aan tafel. Dat kan maar één ding betekenen, dat de tuinmannen zijn gearriveerd. Onlosmakelijk verbonden natuurlijk met het programma Limburgsland. Fred hebben we hier, we hebben Cyril, we hebben Dina en natuurlijk Huub. Allemaal van harte welkom. Waar beginnen we bij zo iemand als Ger? Laten we met Fred even beginnen. Want volgens mij besticht degene die het langst van deze tafel met hem heb samengewerkt. Ja, nog ROZ vroeger. In Mariëberg. ROZ zelfs nog? Ja, hij plukte me van de straat. Ik was de rattenvanger van de stad. En bij een grote band, daar heeft me gemaakt wat ik nu ben zo'n beetje. Ja, precies. Maar ik moest me verdiepen, hè. En dan kreeg je een sekje live in de uitzending. Ja, dan moest je van tevoren wel echt alles weten. Want je wist niet wat voor vragen dat je kreeg. Ja. Zenuwachtig altijd. Maar dat is nou wel weg. Ja, inmiddels wel, hè, na al die jaren ervaring. Je hebt hem zelfs je mentor genoemd. Dat gaat best ver. Nou ja, hij verplichtte me eigenlijk van, verdiep je daar nog in. Want ja, zaterdag krijg je de vragen. Ja. Niet bewust misschien. Hij dacht, dat lukt Fred wel. En zo, ja, dan ga je daarin verdiepen. Want je wil niet voor gek staan natuurlijk als je zegt dat je de plaagdierskundige bent. Ja, precies. Maar er kwam ook altijd hulp van zijn kant. Als je even vast zat, bijvoorbeeld... Hij zou je nooit vastzetten, nooit. Nee, dat helemaal niet. Dan lost hij het wel weer op. Maar misschien zo of zo. Ja, ja. Maar hij zou je nooit, nee. Nee, zeker niet. Nog een leuke anekdote misschien? Graag. Nou, daarvoor zijn we hier, dus laat maar komen. Het was geloof ik een katholieke zender toen. Nu nog misschien, dat weet ik niet. Nou ja, we bidden niet meer voordat we beginnen met de uitzending. Dus. Maar dat was bij RSL wel nog, geloof ik. En dus daar moest altijd een beetje op de woorden letten, moest al een beetje netjes. En dan belde iemand anoniem. En die meneer, die had platjes. Zijn vriendin ook. En hoe hij dat kon oplossen, want wij waren tegen gif natuurlijk. Hè? Ja. En hij zegt, ik kan er slechts gif gaan spuiten, dat kan niet. En Ger heel wijs, muziek aan, knop naar beneden. Na het muziekje geeft Fred antwoord. Wat goed. En dan zei hij tegen mij, je kijkt uit wat je zegt, dat verzijde. Want ik ken jou, hè. Oké. Nou ja, we hadden niet over, hij overlegde ook niet meer, hè. Van wat ga je zeggen? Nou, toen kwamen we terug in de uitzending en toen zei ik van, nou, pak een goede fles wijn, steek een kaarsje aan, de scheerkwast, elkaar helemaal kaal scheren. En dan hebben ze geen houvast meer. Nee. Probleem opgelost. Ik heb je ook beschuurd een gezellige avond. Precies, ja. En toen zeg je, dat was op het randje van het zijde. Vaak gezegd, hebben ze het ook nog gedaan? Was er ook nog nazorg? Nou, daar zijn we niet bij geweest. Dina, jij hebt Ger ontmoet in je eigen tuin. Kom iets dichter bij de microfoon, alsjeblieft. Want we hebben heel veel gasten en net iets te weinig microfoons. Jij hebt hem ontmoet in de tuin. Hoe ging dat precies? Ja, het is, bij Ger ging alles vanzelf. Dus gelijk Huub zegt, die interviews, dat was gewoon zo spontaan. Ik was ook nerveus voor hem kwam. Maar we hebben daar een uur door de tuin gelopen. En ik voelde die warmte en die passie voor al dat moois en al dat groen, net zoals ik het heb. Ja. En wij zijn heel snel heel goede vrienden. Ja. Hij heeft ook het voorwoord geschreven, hè, van je laatste boek bijvoorbeeld. Kun je iets vertellen over zijn liefde voor rozen? Want hij had echt een enorme voorkeur voor de roos, hè? Hij hield van heel veel bloemen. Maar rozen, daar in zijn tuin staan er ook een heel deel nu volop te bloeien. En hij had van alles een collectie. Maar Rosa had toch altijd zo'n beetje het Engeland-gevoel, waar hij ook zo graag naartoe ging. En dan de voorjaarsbloemen in de tuin. De roos die nu geurt en zoveel vreugde brengt. Het is goed dat je erover begint inderdaad. De Engelse tuin, hè, dat was echt zijn grote liefde. Hij ging regelmatig ook op tuinreis. Ben je ooit een keer met hem meegegaan? Nee, ik had altijd weinig tijd. Maar mijn tuin leunt heel erg aan bij de Engelse tuinen. Ja. En daarom zijn grote liefde, denk ik, daarvoor. En dat was een van zijn hobby's. Hij is ook nog vorig jaar, toen hij eigenlijk al heel ziek was, met Ineke naar Engeland geweest. En dat heeft hem zoveel goed gedaan. Ja, dat gaf hem dus de zuurstof van het leven, dat denk ik. En koken en bloemen en tuinen. En wijn. Laten we ook vooral de wijn niet vergeten. En zijn lief Ineke, dat was zijn hart en ziel. Daar komen we zo meteen nog op terug. Want we brengen ook nog even een ode aan Ineke. Namelijk via weer iemand die dat hier live komt spelen. Dat wordt echt heel bijzonder. Even terug naar die tuinreis. Is er iemand hier aan tafel die zo'n tuinreis heeft meegemaakt met Gerard allemaal? Nee, allemaal natuurlijk hartstikke druk met de eigen tuin waarschijnlijk. Ja. Cyril, ook jij hebt heel erg lang met Ger gewerkt. Wat typeerde Ger voor jou? Nou, om te beginnen, enorme hoeveelheid rust en vakkennis. Ja. Nou, het hele mooie is dat
Nou ja, ik was dan de columnist, de eerste zaterdag van de maand. En in het begin ben je er heel zenuwachtig over. En dan ga je je voorbereiden, je gaat dingetjes opschrijven. En dan heb je maar heel korte tijd. Want ik had eigenlijk een hele les voorbereid voor 1,5 uur. Maar ik had maar 5 minuten. En het mooie was dan ook dat je had met Gerry helemaal die voorbereiding niet nodig. Want uiteindelijk groei je dan naar van, ja, je gaat pas onderweg hier naartoe, ga je pas bedenken waar zal ik het over hebben. Gerry die vroeg ook nooit waar ik het over zou hebben. En dan begin je gewoon met een gesprek. En dan kon het gesprek gaan van, hé, maar dat is niet wat ik had willen zeggen, deze boodschap. Dus dan probeer je daar weer naar mijn eigen verhaal te gaan, zeg maar. Wat ik een beetje voorbereid had, of wat ik vond dat actueel was. Het thema, maar anderzijds kon Ger ook aan een bepaald thema uit. Dan ga je daar lekker met die flow in mee. En dat was zo mooi. Dus je hebt zo'n natuurlijk gesprek met die man. Het klinkt wel als jazz eigenlijk. Ja. Je begint met een thema, vervolgens improviseer je en je komt weer terug bij het thema. Dus iedere keer komt totaal ergens anders uit. Dat is heel goed mogelijk. Vooral dat ook heel vaak. Is er een anekdote die jij heel graag nog zou willen delen met ons? Nou goed, ik wil wel graag met die tuinreizen even op aanhaken. Ik ben niet van de generatie dat met die tuinreizen meeging. Maar toen we weer aankondigden van, we zijn toch van plan om naar Engeland op vakantie te gaan. Dus hij kwam op de avond samen met iemand bij ons op bezoek. Hij had dan de tuinreizen meegenomen. En we kregen een hele cursus over van, dan moet je hier naartoe gaan, dan moet je daar naartoe gaan en dit en dat. En we hebben dus die tuinreizen ook meegekregen, compleet met draaiboek. En we ontdekten dat, wij kijken toch misschien wat anders naar een tuin als een gemiddelde bus. Dus we hadden iets meer tijd nodig. Maar hij zei bij ons, als je dan naar Cotswold toe gaat, dan heb je, aan de ene kant hebben we de Heathcote Gardens. Dat moet je zijn geweest, maar daarnaast liggen de Kiffgate Gardens. Dat is van de Rosa Kiffgate. En koop daar niet zo'n roos, want dat ding groeit natuurlijk als een idioot. Hè. Ja. Nou ja, zo eigenwijs ik heb zo'n Kiffgate van Engeland meegenomen. En mijn vrouw zegt, maar maak het uit. Je hebt toch een snoeischa, je weet hoe die werkt. En die Rosa Kiffgate, gek genoeg, die staat op dit moment te bloeien. Dus wat maf. Heel maf, inderdaad. Ja. Had jij ook een hekel aan bepaalde planten? Ja. Ja, er was 1 plant. De slangen, de apenboom, Araucaria araucana, had je maar 1 advies aan de grond af. Waarom had hij er een hekel aan? Ja, had hij echt een gruwelijke hekel aan. Ja. Maar waarom weet je niet? Goed, waarom? Huub weet het volgens mij wel. Huub stond voor jou ook uiteraard. Huub, waarom had hij er een hekel aan? Jij weet omdat die boom voor hem te zeer gekunsteld was. Dat was 1 regelmaat. Er zat heel weinig fantasie volgens hem in. En vandaar dat aan de grond afzagen. Ook dat weer weerspiegeling van de ziel van Ger. Alles wat gekunsteld was of te bedacht. Daar had hij volgens mij niet zo heel erg veel mee. Nee, het moest een klein beetje natuurlijk zijn. Ja. Huub, wanneer hoorde jij dat Ger was overleden? Dus dat afgelopen zaterdag ook? Zondag? Afgelopen zaterdag. Ja. Was het eerste waar je aan dacht? Toen je dat hoorde? Waar je aan dacht. Ik dacht op een gegeven moment, de man die me ooit de man van de lottogetallen noemde, is er niet meer. Dat moet je echt even uitleggen. Wat bedoel je daarmee? Nou, als ik zoals Cyril begon met mijn praatje over planten. En in het begin werd dat voorbereid. En had je keurig een papier voor je liggen. En dan praatte je met Ger. Maar het einde van het verhaal was heel anders dan datgene wat op papier stond. Maar om uit te leggen dat de verschillende planten ook verschillende behoeftes hebben. En hoofdbehoeftes hebben. En dan noemde ik dus stikstof, fosfor en kali. En dan over het opkweken van planten. Daar begon ik dus getallen te noemen bij dat NPK-gehalte. Zo moest je bijvoorbeeld fuchsias verzorgen met 21, 7, 22 en daarna 30. Dan kijkt hij me aan en zei: ben je nou bezig met de lottogetallen? Dat kan ik wel. Daarom de man van de lottogetallen. Fantastisch. Ja. Jongens, nogmaals, we hebben maar een uurtje, dus we moeten dat heel kort houden. Ik wil even een heel kort rondje aan de tafel. Fred, hoe moeten we hem herinneren, tot slot? Groot natuurmens. Groot natuurmens? Ja. Cyril, met welke plant moeten we hem herinneren? Wat moeten we in de tuin potten om Ger te herinneren? Ik zou zeggen, leg gewoon een Engelse tuin aan. En doe het dan met z'n allen. Alsjeblieft, geen slangen. Geen slangen dan. Huub, welk glaas wien moeten we aan hem denken? Dit is een expertise. Ik ben zelf geen wijnkenner, dus Oké. Daar kan ik moeilijk antwoord op geven. Dat begrijp ik. En Dina, tot slot, welk boek moeten we lezen om hem in ere te houden? Welk tuinboek? Ik denk dat ik
zou zeggen, lees die van mij. Ja, dat mag ik ook zeggen. Het voorwoord is prachtig. Het voorwoord is het mooiste misschien wel. Ja. Nou, Ja. in ieder geval een tuinboek dat een klein beetje een natuurlijke weergave van de tuin met zich meebrengt. Niet in een zeer gekunsteld iets. Wederom. Heren, hartelijk dank. En hopelijk tot heel snel op een vrolijkere manier. Ja. Dit zijn de Most of Paatzingers, onbespoten. Wij geven nu een goeie tip, hoort je moos van de spoten. Strout gij vergif, hoort je centen in de knip, zo blieft je moos van de spoten. Pure echte selderie, zien met al dit troep niet blie, sproeten en unje, wittelaf en poor, ook die hebben het nooit, dus weg met al dit knoei, hoort je moos van de spoten. Hoort je moos van de spoten. Erpel en slaai, spinazie, schorsen neer, kregen dek en kwijte slikken. Haaien die meer en zijn beetje meer verweer, zo je ze dat niet meer pikken. Zitten er geen biertjes op, kunt je er een beetje op, gooi je weg hier, geen troep terugvereer. En dat tjaatje natuur, dus pleiten weder vuur, hoort je moos zo van de spoten. Hoort je moos zo van de spoten. Spuit gij vergif, want dat hebben wij al zat. Hoort je moos van de spoten. Want met die schoefelkriezen ook de drek wat plat. Hoort je moos van de spoten. Witmoes en charlottekus, blomkool en rooikrottekus, zullen de rug echt dankbaar voorzien. Want het spul in de grondjes vernemen niet gezond. Hoort je moos van de spoten. Hoort je moos van de spoten. Onbespoten. Onbespoten. Hoort je onbespoten. Hoort je moos van de spoten. Onbespoten. Onbespoten. Hoort je onbespoten. De Moos of Paatzingers. En onbespoten. Vandaag ook live muziek in Limburgsland. Dat doen we met een hele goede vriend van mij, Paul Logister. Paul, welkom. Hoi Tim. Mooi dat je er bent. Ja, we hadden het er net over. Volgens mij, jij en tuinieren, dat is geen goed huwelijk, hè? Nee, ik heb geen groene vingers. Nee. Als ik het gras maai, dan loop ik de kantjes ervan af. Ja, precies. Maar je luisterde wel, het enige regelmeld. Ja, het was een goed begin, vond ik, van de zaterdagochtend. Want wat je net ook al verteld werd aan tafel, dat bij Ger voel je meteen op je gemak. Hij is zo van, kom maar, we gaan lekker met elkaar praten. En het was... mooi voor de achtergrond, ook al had je helemaal niks met tuin, of althans had je geen kennis daarvan, dan was het wel mooi om naar te luisteren. En ook de gasten, het was allemaal heel gemoedelijk. En dat was heel fijne radio. Ja, jij hebt een akoestische gitaar bij je. Ja. Ger hield heel even van bomen. Hij kon er niet tegen wanneer die gekapt werden. Ja, maar deze boom moest er toch aan geloven. Ja, dat klopt. Ik zou zeggen, ga alvast zitten. Want Paul gaat een liedje spelen dat origineel van de Beatles is. Nummer heet Till There Is You. En daar zit een zin in, There Will Bells. En die zin heeft hij in de ring laten graveren. In de trouwring. En dit liedje is ook voor zijn vrouw. Misschien luistert ze, misschien kijkt ze wel op dit moment. Het is een liedje van Ger en van Ineke samen. En Paul Logister gaat het nu voor ons brengen. Till There Was You. There were bells on a hill. I never heard them ringing. I never heard them at all till there was you. There were birds in the sky, but
but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Tell me in sweet, fragrant meadows of dawn. And you, there was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Until there was you, there was you. Dankjewel, Paul. Till There Was You, een van de meest favoriete liedjes van Ger Hoebe. Dit is Limburgsland, bijzondere aflevering. Ook op tv overigens te zien. We zitten buiten. We zitten op de plek waar Ger ook regelmatig zijn soep had. Dat was altijd zijn favoriete gerecht hier uit de kantine, de soep. Die had hij, als het goed weer was, hierop. Inderdaad, met de schoenen zonder sokken. Tenminste vanaf april totdat het echt niet meer kon. Dat was een beetje zijn idee. En we maken deze uitzending met mensen die nauw betrokken zijn natuurlijk bij het programma. Je hoorde net de tuinmannen die onlosmakelijk verbonden zijn aan het programma. Maar ook de columnisten. Mensen die regelmatig hun licht hebben laten schijnen op de natuur, op bloemen, op planten, op alles wat groeit en bloeit. Hanneke Schrijber hebben we bijvoorbeeld. Hanneke, goedemorgen. Goedemorgen. Ik weet niet, want dat even vooropgesteld, ik weet niet wat jullie allemaal hebben voorbereid. Willen jullie iets voorlezen, iets vertellen? Wat wil jij doen? Wat is jouw... Ik wil eventjes 2 strofen voorlezen uit een gedicht. Heel graag. Ja. Dat is een gedicht van de Hebreeuwse dichter Amitai. En dat gaat: op de plek waar we gelijk hebben, komen nooit bloemen op in het voorjaar. De plek waar we gelijk hebben is vastgestampt en hard als een dorsvloer. Daar straks kwam het woord bodemleven langs. Ja. En met zijn nieuwsgierigheid en met zijn geestdrift en gaf hij werkelijk de perfecte voedingsbodem voor iedereen die zijn bijdrage kon leveren. En ja, en daardoor bloeide het. Ja. Het was fantastisch. En iedereen die van bloemen houdt en van bloei houdt, ja, heeft daar enorm van meegenoten. Ja. Dat wou ik even zeggen. Hoe zijn jullie met elkaar in contact gekomen? Ik heb een keertje, zat ik in de auto met een zaad met een zaailing van een Victoria Amazonica. Dat is een uiterst tropische waterplant. Ja. En ik zat in de buurt van Vaals op de weg. En toen kwam Limburgsland langs op de radio. En daar ging het over zadenuitwisseling. En ik was op weg naar de botanische tuin van Kerkrade. Vanuit de Hortus in Amsterdam. Ja. En ik vond het zo'n leuke manier ook van zadenuitwisseling dat ik hem gemaild heb. En vervolgens is het balletje gaan rollen. Ja. Ja. Dat was die ruilbeurs die hij destijds ja, hij had een had, ruilbeurs van zaden. Ja. Met een stekkie, dat liedje. Ja, ik kan me dat nog inderdaad herinneren. Ja. Henry is ook hier. Henry van Hoon, hartelijk welkom. Goed dat jij erbij bent. Jij hebt ook iets naar mij gemaild afgelopen week. Ik heb er zo verschrikkelijk om moeten lachen. Ja. Want de humor van Ger, die willen we ook echt laten horen vandaag. Ik vind het ook heel erg belangrijk. Ja. En met name de vreemde situaties waar jij terecht bent gekomen. Het had alles te maken met een links, hè, volgens mij. Ja, inderdaad, ja. Het voelt een beetje als mijn laatste column voor Limburgsland, maar ik hoop het niet. Ik hoop dat er een toekomst is voor het programma. Je weet nooit wat er gaat gebeuren, Henry, maar ik zou zeggen, de microfoon is voor jou. Dit is jouw column, jouw ode aan Ger. Ik maakte 10 jaar geleden kennis met Ger. Toen mijn collega-schrijver Yvonne Henschens mij vroeg of ik niet ook interesse had om een column te schrijven voor Limburgsland. Dat leek me toen heel eng. Voorlezen in een studio, live ook nog. Maar ik wilde het wel proberen.
Schoorvoetend leverde ik een paar stukjes aan bij Ger, waarvan er eentje over mijn moeder ging, die 20 jaar secretaresse was voor het IVN in Heerlen en had actie gevoerd tegen de komst van pretpark Ter Worm. Ger vond het meteen prima dat ik kwam. En toen ik vroeg welk van de stukjes ik dan zou voorlezen, zei hij: dat over je moeder natuurlijk, waar staat dat jullie plantjes uit Schotland hadden meegenomen. Ze wist toch denk ik heel goed dat dat niet mag. En zo las ik in mijn eerste uitzending de column Schotland voor, in Limburgs land. Dat was allemaal goed, vond Ger, als het maar passie voor de natuur uitstraalde. Hij wist dat ik geen rijbewijs had en heeft me vervolgens 10 jaar lang steeds opgehaald en naar de studio gereden. Dan hadden we nooit gebrek aan gesprekstof. Soms over alledaagse dingen en soms diepgaand, maar altijd met humor en interesse. Op een keer riep hij ter hoogte van Valkenburg links. En ik keek links in plaats van naar rechts, waar hij aan de rechterkant van de weg een links had gespot. Ik zou ze missen, die gesprekken, en die onvervalste passie voor alles wat met het leven en de natuur te maken had. Naast kennis van de natuur had Ger ook kennis van mensen en wat er voor nodig is om ze te stimuleren en er het beste uit te halen. Hij heeft zeker het beste uit mij gehaald. Dankjewel, Henry. Heel mooi. Rob van der Linden, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe ben jij in contact gekomen met Ger Hoebe? Nou, ik luister sowieso al heel erg lang naar zijn programma. Want het is gewoon mijn favoriete programma. Volgens mij al tientallen jaren. Op een gegeven moment, ik was bestuurslid bij Groei en Bloei, Zuidoost-Limburg. En die gingen een kwekersdag organiseren. Ja. In de Botanische Tuin in Ter Winselen. De voorzitter was er niet, die was op vakantie. En toen ben ik met een andere, met 4 levens, naar de studio gekomen. Nou, ik was een bloedje nerveus, dat kan ik wel zeggen. Zegt iedereen, hè, hier trouwens. Dat is heel erg opmerkelijk. Ja. Iedereen was nerveus. Ja. Je hebt gewoon geen idee van wat nee, je komt vanuit de tuin naar zo'n keer de studio. Ik snap het wel. Ja. Maar dat was meteen voorbij. Die warme sfeer die Ger uitstraalde, je voelde je meteen thuis. Het was gewoon eigenlijk een soort familie waar je in terecht kwam. En enige tijd later is hij op zoek geweest naar een aantal tuinen waar hij dan een verslag kon maken als hij op vakantie was. Had er 4 nodig. Maar 20 inzendingen. Ik had hem al gezegd, mijn tuin is van postzegelformaat, maar zit vol met verhalen. Nou, ik kreeg al heel gauw een mailtje van dat hij daar interesse in had. Ja. En het werd nota bene volgens mij als eerste uitgezonden toen van die dingen. Dus, en ik heb het gisteren nog eens teruggeluisterd, maar dan krijg je toch weer een brok in je keel. Ja. Je ziet hem gewoon door je tuin lopen met allemaal de fascinatie die hij gewoon overal voor had. Was overal een geïnteresseerd. Ja, overal, precies. Waar gingen de gesprekken nog meer over, behalve de tuin? Want jullie hebben natuurlijk ook 1-op-1 veel gesprekken gehad. Ging het ook nog eens over hele andere zaken? Het was toch altijd wel min of meer groen gerelateerd. Ja. Daar toch wel, ja. Ja, ik had de passie van Marentak. En dat heb ik nog een keer hier in de studio ook een Marentak zaai. Ja, ik wou zeggen, heb jij een passie die jij had kunnen overbrengen? Want normaal is het zo dat Ger de passie overbrengt naar de mensen. Maar heb jij ook iets aan hem kunnen geven? Ja, ik denk dat Marentak gebeurde zeker. Want hij heeft toen ook hele takkenbeen naar huis genomen. Best aanhingen nog, ja. Of hij gezaaid heeft, weet ik niet natuurlijk. Of hij daarin voortleeft. Ja. Maar dat heb je misschien wel kunnen overbrengen, die passie voor de Marentak. Ja. Ik denk wel eens, de meeste mensen hebben rood bloed. Je hebt toch met blauw bloed, maar ik ben ervan overtuigd dat jij groen bloed had. Ja, dat is mooi gezegd. Ja. We gaan zo meteen even na 9:30. Dan gaan we met Ger nog een keer, voor de laatste keer eigenlijk, de tuin in. Een paar jaar geleden heeft Tineke Oosterlo een prachtig programma gemaakt rondom Ger in de tuin. Dan gingen ze samen door die tuin lopen en dan vertelde hij allemaal wat hij zag en wat hij voelde en meemaakte. Ook met tuinkabouters. Zometeen na 9:30. Dit is als een klein stukje van Ger in de tuin. Ger, binnen zag ik schilderijen van jou hangen. Ja. Je zoekt naar kleur en evenwicht. Ja. En dat zie ik eigenlijk wel een beetje in je tuin, niet helemaal. Nee, dat klopt. Ik heb dat van Nori Poop gehoord. Ik hou van groen. Ik hou gewoon echt van groen. Ja, ik bedoel niet van groen zo in de overdrachtelijke zin van planten. Maar ik vind in de tuin allemaal tinten groen. Dat vind ik... die Nori Poop, dat is een beroemde Canadese tuinier. Die zei tegen mij, ja, dat groen, dat is rustgevend. Dat is een kleur die zo in
in het midden van een palet ligt. En dat is evenwichtig, daar word je kalm van. En ik weet niet, ik doe het niet als therapie, maar het bevalt me wel erg goed, moet ik zeggen. En ja, zo zie je, kijk daar, grijsgroen, donkergroen, deze blauwgroen. Ja, die taxis, die heet de blauwgroene. Die zie je niet zo heel erg veel. Ik heb er lang voor moeten zoeken. If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. If I had a box just for wishes and dreams that had never come true, the box would be empty except for the memory of how they were answered by you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. Limburgsland, een bijzondere editie. Ik zei het al eerder, een programma dat ik eigenlijk liever niet had willen maken. Aan de andere kant misschien weer wel, want zoveel mooie woorden over Ger, dat is gewoon hartverwarmend. Ik ben heel blij dat hij heeft willen komen. Tom Amerika, goedemorgen. Goedemorgen. Kunstenaar Tom Amerika. We gaan het even kort hebben over Jan Hanlo. Dat was ook een liefde van Ger, want hij hield van kunst. Hij hield ook van dichters, van schrijvers. Jan Hanlo, ik kan me het niet voorstellen. Voor de mensen die het niet kennen. Wie was Jan Hanlo? Ja, een beetje een alien. Mm-hmm. Iemand die er op een bepaalde manier niet helemaal tussen hoorde. En iemand die natuurlijk hier in Limburg vond wat, denk ik ook, daar hebben we het vandaag over, wat natuurlijk heel specifiek is, de schoonheid van het, de elegantie, hoe zou ik zeggen, de meeslependheid van het landschap, de vriendelijkheid van het landschap. Hij heeft dus veel dieren in zijn poëzie verwerkt, veel natuur in zijn poëzie verwerkt. En dit zijn zijn verzamelde gedichten. Hè. Dit bundeltje, dit is het. Dit is het. Ja. Het zijn zijn verzamelde gedichten. Dus het is maar een heel klein oeuvre. Maar het is wel messcherp en vol van liefde. En je zou bijna kunnen zeggen, zelfs katholiek, door die mildheid die erin zit. Ja. We gaan luisteren zo meteen naar jou, naar het liedje Chilp. De Mus, sorry. Nee, heel goed dat je zegt, we moeten Jan Hanlo goed eren. En Ger, je hebt helemaal absoluut een punt. De Mus, het werd hier al vaak Chilp genoemd, omdat dat het stuk is waarmee ook het programma vaak opende. De Chilp. Wat voor gedicht is dat? Is het ook een ode aan de mus, neem ik aan? Jan Hanlo heeft een paar gedichten gemaakt die volkomen tijdloos zijn. Ik denk over 100, over 500 jaar is dat nog steeds heel fris. En de mus is ook zoiets. Het was 1949, mijn eigen geboortejaar. Nou, Nederland was met de wederopbouw bezig. Dus er werd veel over de oorlog kunst gemaakt en zo. En hij maakte een totaal onnozel gedichtje. 20 klankjes waren het. Waarbij hij het portretje maakte van de mus. Ik noem het een Mondriaan. Het is heel strak gecomponeerd. Mm-hmm.
En het is heel belangrijk, het eindigt met et cetera. Precies, dus zometeen, want iedereen zit inmiddels buiten. De tuinmannen, de regisseur, iedereen zit hier gewoon hier. Belangrijker dan bij het woordje et cetera, pas kan er geklapt worden. Dat is heel belangrijk, dat wil je even aangeven. Ondertussen trouwens, dat we het gesprek voeren, dat is ook prachtig. Want we hebben echt een beetje naar boven gekeken van zou het allemaal wel goed komen. Want het was een beetje bewolkt. Links van mij komt het zonnetje langzaam maar zeker door. Het lijkt mij een prachtig moment, want je hebt je xylofoon bij je. Metalofoon. Ik maak het, nou goed, ga daar staan en doe je ding. De Mus live op L1 Radio. Terwijl het zonnetje doorbreekt. Chillip. Et cetera. Dankjewel. Tom Amerika, Jan Hanlo, De Mus. Hey jongens, het was het. Althans dit uur. Straks dan uiteraard het L1 nieuws met Paul Verstegen. En daarna gaan we de tuin in voor de allerlaatste keer met Ger. Een prachtig programma dat Tineke Oosterlo een tijd geleden maakte. Daar gaan we een half uur van uitzenden. Dat hele programma dat gaan we echt nog wel een keer online zetten. Sowieso kun je eens even checken onze site l1.nl. Er staan natuurlijk heel veel fragmenten van Ger zijn daar te vinden. Op de achtergrond langzaam maar zeker ook de eindtune van het programma die we dit keer wat langer laten horen dan normaal. Om even nog te genieten van die mooie tune van Limburgsland. En de allerlaatste woorden van dit uur die zijn natuurlijk van Ger. En daarin hoor je hem vertellen over het programma Limburgsland. Ger? Ik vind elke week jammer dat het weer afgelopen is. Dat het na 1,5 uur gedaan is. En dat meen ik van harte. En ik heb een slecht weekend als ik vind dat het programma niet goed was.
hele goede morgen. Welkom bij Limburgsland. Tweede deel van deze beetje rare zaterdag. Vorige week kregen we te horen dat onze lieve collega Ger Hoebe helaas is overleden. Vandaag herdenken we hem. Dat doen we met zijn humor, zijn kennis, zijn warmte en natuurlijk ook zijn liefde voor planten, dieren, alles wat groeit en bloeit. Een paar jaar geleden ging Tineke Oosterlo met Ger Hoebe de tuin in, zijn eigen tuin, om te bekijken wat hij daar allemaal heeft. Ze trof daar een zeer bijzondere tuin aan, maar misschien niet zoals je het zou verwachten van Ger. Luister de komende minuten naar een prachtige reportage gemaakt door Tineke Oosterlo, terwijl ze met Ger Hoebe door de tuin loopt. Trapje op. En zo loopt Ger Hoebe elke ochtend zijn eigen tuin in. Ja. Horen de vogels al? Ja, en dan ben ik hier en dan begin ik altijd te denken, wat moet er nog allemaal gebeuren? Nee, niet echt hoor. Het komt wel zoals het komen moet. Ja, ik maak elke ochtend een rondje. Dat doe ik eigenlijk op het moment dat ik de kip open moet gaan maken. En meestal duurt het dan even voor ik terug ben. Ja, nee, niet dat ik zo'n grote tuin heb, maar op de terugweg dan kun je toch niet je handen in je zak houden. Dan zit je overal aan te peuteren en eens te kijken en eens iets op te tillen. En iets uit te trekken en dat soort dingen. Dan is mijn dag goed. Vergeerlijk. Dan vind ik jammer dat ik eruit moet. Maar goed, dan... Ik hoor water. Ja. Wat is dat? Hier zo. Oké. Oh, een klein fonteintje. En hier beginnen de bloemen, want net liepen we door allemaal bomen en struiken. We lopen nu nog laag, we kunnen omhoog. Hier beginnen de bloemen. Ja, hier beginnen de bloemen. En wat hier echt staat, dat zie je niet meer. En dat komt, dit werkt eigenlijk een beetje als een bos, zou je kunnen zeggen. Die planten die je nu ziet, die varens en die ligularia en die hostas... die werken een beetje als bomen in een voorjaarsbos. Want dit noem ik schertsend altijd mijn Limburgse border. Hier staan allerlei planten die in Limburg inheems zijn. Blauw-zwarte rapunzel en de eenbes en allerlei andere dingen. Geel zie ik, rood. Ja, maar dat hoort er eigenlijk niet meer bij. Dat hoort niet bij die Limburgse tuin. Die onderlaag, dat is die Limburgse tuin. Die planten die groeien, onze lieve vrouwen Betsro zie je daar ook, die groeien in het voorjaar. Die moeten heel snel in het voorjaar hun ding doen. Dat heet zich voortplanten, hè. Zaad maken. En dan sterven die weer af, dan gaat er weer weg. Speenkruid staat er ook. En op het moment dat die planten eigenlijk klaar zijn met hun ding, dan komen die andere planten pas op. En dat is eigenlijk een tuin in twee lagen, zou je kunnen zeggen. Dat verschijnt eerst de eerste tuin vroeg in het voorjaar. En als dat aan het verwelken is en het voor gezien houdt voor een jaar, ja, dan komt dit er allemaal op. Had je dat zo bedacht of is het zo gekomen? Nee, dit heb ik zo bedacht. Dit is echt bedacht. Dat wil niet zeggen dat ik alle planten die hier staan bedacht heb. Want die varens die hebben zich hier vanzelf genesteld. Maar dit heb ik voor de rest eens bedacht. Ja, ik wist dat die gele ligularia en die roos bijvoorbeeld, die hou ik ook laag.
En die, hoe heet het ook weer, Lietse Magges, dat komt gewoon later. Dat wist ik. En dit is het effect ervan. En wat je hoort, het is eigenlijk een drinkbak voor het vee. Een kleintje. Die heb ik hier gezet en daar heb ik een pompje in gezet. Want dit is in het vroege voorjaar, als de zon schijnt, is dit een heel beschut plekje. Dan zit je hier. En dat komt ook door dat grind. Dat houdt een beetje warmte vast. En dan wil ik nog wel eens de auto weghoren. En dat vind ik vervelend. En als ik dan dat water hoor vallen, ja, dan is dat andere geluid, dat is overstemd als het ware. Daar heb ik geen last meer van. Dat geeft me rust. Ik moet er wel vaak van plassen. Laten we doorlopen, want ik zie daar ook iets van een krokodil. Maar... Nee. Een nijlpaard. Een nijlpaard, ja. Van steen, hè? Nee, hij is van plastic. Hij blijft drijven op. Als die bel niet aanstaat, dan leg ik hem er wel eens op. En het komt... Ineke is mijn vrouw, die is verzot op nijlpaarden. En ik zag dat ding ooit, ik vind het niet uitzien. Maar ja, het is een nijlpaard en dus kreeg het hier onderdak. Zo moet je het zien eigenlijk. Laten we nog even tussen de struiken gaan kijken. Nou, misschien kun je nog iets zien. Misschien hier meer. Even kijken of er... Ja, hier zie je. Kijk, dan staat nog een eenbes hier. En je kunt meteen zien waarom die eenbes heet. Want hij levert één bes. Dat is zijn zaad. Een zwarte bes. Paris quadrifolia heet hij. En dat komt omdat hij 4 bladeren heeft. En ik zag ooit bij een kweker een mutatie staan. Met 5 bladeren. Ja, die moet hier ook ergens staan. Dat vind ik dan wel... Weet je, als iets Paris quadrifolia met 4 bladen heet... En je kunt er dan een vinden met 5 bladen... Dan vind ik dat te leuk om te laten staan eigenlijk. En alle planten die hier staan hebben ook verschillende vormen, verschillende soorten bladeren, verschillende kleuren. Let je daar ook op, toch? Ja, vooral op de... Het is heel veel groen, hè, wat je ziet eigenlijk. Dat zie je zelf. Maar het is wel heel veel verschillend groen. Dat blauwe groen van die enorme hosta. Dan dat geel-groen van die... wat is het? Ben even de Latijnse naam kwijt. Zelfs Ger is wel eens zijn naam kwijt. Maar hij lijkt heel erg op een hortensia. En hortensia's, dat zijn mijn lievelingsbloemen eigenlijk. Die heeft heel geel-groen blad. Er is ook een beetje gezaagde bladrand en een beetje bobbeltjes op het blad. Dat is weer een heel andere textuur dan die textuur van die varens. Het zijn maar hele ordinaire varens, hoor. Maar ja, ik geniet ervan. Ik vind het is ook vol, hè. Dat is wat ik iedereen zou willen aanraden in zijn tuin. Het staat hier barstend vol, hè? Ja, er kan niks meer bij eigenlijk. Nee, ook geen onkruid. Je houdt ook van koken, hè? Ik kook elke dag. Echt, ik kook echt elke dag. En dat vind ik geweldig. Dat is bijna in de tuin werken. Daar word ik heel rustig van. Daar ontspan ik bij. En bovendien ook van lekker eten. Dat ook nog eens. Nou had ik bij jou een hele grote groentetuin verwacht. Maar ik zie maar een klein tuintje. Ja, we zijn met z'n tweeën. Er is iets meer dan ook aan die kant. Daar staat wat sla in. Wat... Ja, sla. Lolo Rosso. Daar staat broccoli. Daar staan erwtjes. Er staan bonen. Er staan tuinbonen. Daar staan staakbonen. Er staat rode boerenkool in, moet ik zeggen. Maar rode kool ook? En rode kool staat er ook in. En een aantal kruiden natuurlijk die erin horen. Snijbiet staat er voor nog. Kun je misschien net zien. Oh ja. Een perkje. Weet je, we zijn met z'n tweeën, hè? Dus zo groot hoeft hij niet te zijn. Maar ik vind het ik vind het echt een feest. Ik vind het echt een feest als je daar in de keuken een vergiet pakt en naar hier loopt en je eten naar binnen brengt. Dat is gewoon, dat
Dat vind ik geweldig, hoewel het dit jaar een beetje tegenvalt. Want je ziet daar die tuinbomen staan. Tuinbonen zijn het. Staan daar Afrikanen tussen? Er staan Afrikanen tussen. Hele grote. Echt hele grote. Ja, die zijn bijna een halve meter groot. Meer dan een halve meter groot. Waarom staan die ertussen? Nou, dat is om eventuele aaltjes te bestrijden. Maar we hebben er hier nog geen last van. Maar we kwamen ze tegen op een van de grote tuinbeurzen. Die grote Afrikaantjes. En vonden ze leuk en toen hebben ze maar hier gezet. Alleen die tuinbonen die hadden al lang op moeten zijn. Dit jaar is zit er niks in. Ik hoop dat het nog wel wordt. En ook die andere boontjes, dat zijn sperzieboontjes, dat is nog veel te laag. Zitten daar al bonen aan? Nee, hè? geen bonen aan. Nee, de erwtjes die beginnen net. Ja. En daartussen zie ik... Oh, nee, die zijn wel wat groter, kijk maar. Ja, maar ze zijn nog te dun. Het zijn nog peultjes. Dat moeten echte worden. En daartussen zie ik dat de radijs door aan het schieten is. Er staat een rijtje radijs nog tussen. Het enige wat groot is hier de lavas. Ja, die bloeit lekker. Die is erg groot. Zoals je ziet heb ik er al een deel van afgehaald. In de hoop dat die... lekker voor in de soep. Maar dat is geweldig voor in de soep. Als je daar echt... En gelukkig is dat een... Maggi-plant wordt die ook wel genoemd. Een hele gemakkelijke plant. Die ook fors groeit. En als je daar een bouillon van trekt met een vergiet vol. Ik heb een indringer in mijn tuin, zie ik. Oeh, daar komt een poes. Sluipenderwijs. Maar niet onze poes. Nee, dat is... ik weet niet hoe die heet. We noemen hem Charlie. Maar hij komt hier wel eens. Ik vind hem een leuke poes. Maar hij is bang. Hij komt nooit naar me toe. Misschien moet ik eens een blikje kattenvoer klaarzetten. En ik ga loeren op dat mol, zie je? Nou, maar heb je gezien, wij zijn net over die molshoop ingelopen. Dat was er 1, hè? Ja. En nu? Nou zijn er, die ene is een stuk groter geworden. En ik zie er 2 van die kleine heuveltjes naast. Ja, er wordt nog wat hier. Een maanlandschap. Maar dat vind je niet erg, hè? Nee, het zei zo. Overigens, als je dat in je tuin ook hebt, je weet niet wat je met die grond moet doen. Dat is op zich een hele mooie grond om potgrond van te maken. Dit is niet, dat zul je straks verderop ook wel zien. Dit is niet een tuin die van plastic lijkt als je hem bekijkt. Er leeft van alles en ik doe er ook zoveel mogelijk aan om ook zoveel mogelijk dieren hier in de buurt te krijgen. En dan moet je niet zeuren over zo'n molshoop. Wel nee. Van hieruit lijkt het een beetje een doolhof. Ik zie daar een grote beukenhaag. Ja. En een mooie bruine... Wat is dat voor boom? Beuk ook? Nee, dit is een hazelnoot dit. Oké. Dit is een hazelnoot met een rood blad. Het is voor de kleur in je tuin is het mooi. En je kunt zien, het is een hele oude al. Alleen de hazelnoten, je ziet er daar eentje hangen. Zit er niet echt... Nee, daar zit niks in. Er zijn allemaal, de meeste zijn echt loze vruchten. En dat komt omdat die op kleur gekweekt is. En dat is ten koste gegaan van de vruchten. En dat zien mensen thuis vast ook wel eens in hun eigen tuin. Ik heb hem er gisteren uitgesneden. Dat is nou jammer, want aan die kant zit een tak. Die krijgt ieder jaar opnieuw groene bladeren. Die wil dus terug naar de oorsprong. En dat moet eruit, vind jij? Ja, dat knip ik eruit. Dat moet niet, maar dat knip ik er wel uit. Omdat ik... nou gebeurt het hier maar op 1 plek. Omdat ik bang ben dat er straks zo'n hele gewone, ordinaire groene hazelaar staat. En jij houdt niet van gewone dingen, hè? Nee, niet op deze plek. Omdat, ik vind... ik heb er omheen allerlei andere heesters gezet. En ik wil die kleur graag houden. Dat brons... bronsrood-achtige, dat vind ik geweldig. Wat zie ik nou daar onder die boom? Ik had geen tuinkabouters in jouw tuin verwacht. Ik denk, die man die houdt er helemaal niet van. Dat is een lantaarntje wat er staat. Zie je, daar kun je een kaarsje in zetten. Dat regent niet uit. Oh, dat bedoel je niet. Je bedoelt Jo. Ik bedoel Jo? Hij heeft ook nog een naam. Ja, Jo heet hij. Ja, het staat er ook op. Kennelijk is hij seniel. Is hij volgens mij ook. Hij is nog een heleboel andere dingen. Maar hij is zo seniel dat hij zijn eigen naam vergeet. En dat moet er ergens op staan. Ja, Jo is een plastic tuinkabouter van 30 centimeter hoog. Hij rookt een pijp. En we hebben al eeuwige ruzie. Ik heb er echt de pest aan tuinkabouters. Maar Ine is je vrouw. Is mijn vrouw op een andere plek. Die toen we nog niet bij elkaar woonden, die gaf mijn planten water tijdens een vakantie. En toen ik terugkwam, een week of 2, 3 terug, zei ze, is hier niks opgevallen in de tuin? Nee. Nou, het heeft nog weken geduurd en op een gegeven ogenblik onder een of andere vaste plant maakte ik kennis met Jo. En
Wij hebben geen haat-liefdeverhouding. We hebben gewoon een haatverhouding. En Jo heeft alles aan een touw om zijn nek in de boom gehangen. Dat had jij gedaan? Weet niet, maar Ine heeft hem bevrijd weer. Dat in ieder geval wel. En Jo heeft ook al eens tot zijn nek ingegraven in de grond gezeten. Wie dat gedaan heeft, weet ik ook niet. Maar Ine heeft hem weer eruit gegraven. En hij zwerft hier door de tuin. Hij verdwijnt ook wel eens, hè? Hij verdwijnt nooit lang genoeg. En hij staat hij bij Huppie en Harry. Hier liggen 2 katjes van mij. En waarom staat dat lantaarntje erop? Waarom staat dat lantaarntje erop? Ja, er moet nog iets anders komen. Daar ben ik over aan het denken. Huppie en Harry waren 2 poezen. Die zijn hier waarschijnlijk in een stalletje geboren. En die zijn op een goede dag kwamen 2 van die, ze waren net 2 keer zo groot als een muis. Dat kwam naar beneden. Ja, spugend. Die Huub, dat was de baas, geloof ik. Als je daar siste als je naar hem wees, dan siste die en die spoog echt naar je. En toen hebben wij gedacht van ja, als ze komen aanlopen, moeten we ze maar hier houden. Dan hebben ze 15 en 16 jaar gehad. Huppie is begin dit jaar gestorven. En, hoe zag hij eruit? Huub was zwart. En die andere was een tijger. Harry was een tijger. 2 mannetjes. Ja, 2 mannetjes. En we waren toen nog hier aan het verbouwen. En er waren 2 elektriciëns, die heten Huub en Harry. Dus we hebben ze maar naar hun genoemd. En toeval bestaat niet, want daarna werd er hier geschilderd. Je mag raden hoe die 2 schilders heten. Nee, niet Huub en Harry. Ja, ze heten wel Huub en Harry. En op een gegeven moment riep ik, Huub, Harry. En dan had ik wat te eten voor ze. Stond die 2 mannen klaar, dacht die dat ik koffie gezet had of zo. Dat was, jammer dat ze er niet meer zijn. Waarom heb je deze plek uitgekozen om ze te begraven? Nou, dit is die boom die ik toen we trouwden in 2002 van... de Vaantjesboom. De Vaantjesboom heb gekregen, die heb ik hier gezet. Die hebben we bewust hier gezet. Kijk, als je omdraait staat die op een zichtlijn. Ja, die moet nog weg. Daar staat nog hier stond eerst een meidoornheg. En er stond 1 taxus, die is er vanzelf in gegroeid. Die meidoornheg, die heb ik gesloopt. En die taxus staat er nog? Ja, die staat te recoveren. Die ben ik weer... recoveren? Ja, weet je, zo'n taxus kun je echt tot op het hout snoeien. Dat loopt altijd wel weer uit. En die staat hier nou waarschijnlijk zijn laatste seizoen. Want hij ziet er toonbaar uit. En dan graaf ik hem uit en dan zet ik hem ergens anders. Want dan hou je die as hier in deze tuinkamer, zou je kunnen zeggen, die hou je in stand. En op het einde daarvan kijk je naar die vaantjesboom. En ik vond het wel leuk als ik 's ochtends zo naar boven kwam lopen, dat ik dan ook naar... een blik kon gooien op Huub en Harry. De bedoeling is eigenlijk dat er hier zo'n van cortenstaal, dat is staal wat een beetje roest, maar niet doorroest. En daar laat ik een kleine letter H in uitsnijden en dan zetten we die hier neer. Tussen 2 nieuwe poezen. Die heten Hugo en Hanna. Het moest met een H beginnen. Want als die me ook ooit komen te overlijden, dan komen die erbij te liggen. En ik kan niet het hele alfabet in mijn tuin gaan zetten, dat lijkt me niks. En je had nog geen schilders die Hugo en Hanna heten? Nee, nog niet. Die gaan we nog zoeken. Die gaan we zoeken.
lopen naar binnen, want in de winter zit Ger niet alleen in zijn tuin, maar zit hij ook binnen boeken te lezen over tuinen. Ja. En je moet toch wat in de winter? Ja, precies. En waarom zou je dan geen boeken lezen over tuinen? Heb jij veel boeken? Nou jeetje, boekenkasten vol met boeken. Hier staat een deel van, een klein deel van de tuinboek. Hier staan vooral de boeken over de plant hunters. Dat is waar planten vandaan komen. Kijk, deze hier, hè. Daar staan volgens mij nog veel meer tuinboeken. Jeetje, Ger. Ja, je kunt het ook overdrijven, hè. Ja. Echt, 10 meter tuinboeken. Ja, ik denk het wel. Het isoleert wel goed, hè. In zo'n oud huis. De boeken isoleren goed. Ger, koffie. En dan ben je door je tuin gelopen. En dan heb je je boeken bekeken. En dan kun je de hele dag er weer tegen. Dan zit ik op mijn werk. En dan start ik de computer op. En dan denk ik, oh ja. Dan heb ik nog de helft van mijn tuin onder mijn vingernagels zitten. Die ik er dan maar probeer uit te moffelen. Want daar herken je vaak tuiniers aan. Ik zal geen namen noemen, maar ik heb beroemde dames op het gebied van Limburgs tuinieren gezien in een geweldige jurk. Met een parelketting om, haar goed verzorgd. En die doen hetzelfde, die lopen nadat ze bij de kaptafel weggaan nog even de tuin in. Kunnen hun handen niet thuis houden en die hebben rouwhanden. Dat is, maar het gevoel van aarde... Ja, dat is prettig. Het is prettig om echt, om daar met je vingers in te zitten. Dat is geweldig. Ik vind het geweldig. Daar krijg ik rust van. Ik weet niet of het speciaal daarvan komt, maar ik vind het wel heel prettig. Ik vind het echt heel prettig. Ik heb het niet over een groentetuin omspitten van 70 bij 100 meter, hoor. Nee, dat niet. Maar gewoon op je knieën zitten. Een tuinman die 's avonds geen pijn in de rug heeft... Dat is geen goede tuinman, dat zou je kunnen zeggen. Dat is ook als je de meeste tuinen waar je komt... is het eerste wat je ziet, is het achterwerk van de tuineigenaar. Want die staat dan gebukt iets in die tuin te doen. Ja, dat zijn de echte. Het is geen kwalificatie hoor, maar die kunnen het niet En als je dan in de tuin gewerkt hebt, daarna gewoon een lekkere bak koffie. Gaan we doen, hè, Ger? Koffie? Er zijn andere dingen dan koffie die ook heel lekker zijn in de tuin. Maar als je erop staat, krijg je koffie.
Etc.